Wat een prachtige winterdag, joh. De zinnen er vol op bij. En dat na een nacht met matige frost en hoe daar een temperatuur om het vriespunt heen. Nou ja, joen en vannacht. We hebben het weer hoe frost, matige frost. Min 4 graden op de eiland of min 5 op het Versteloon. Min 6, min zon. En dat is dus echt matige frost. Vierders een net al te sterke wind en we hebben het over een heldere nacht. En hoe de wind sprutsen, die is zwak of matig, komt nog altijd uit oost tot noordoost waai. En dan zetten we terug naar morgen. Morgen wordt het alweer zo'n mooie dag. Een dag met zinnen, volop zinnen, flink wat zinnen, let misschien een beetje meer bewolking. En hoe daar een temperatuur, ik denk zou om het bij de 1 graad boven 0 op het Versteloon. Op de eiland een graadje hoger, 1 of 2 of 3 in de plus. En dan de wind nog, die komt morgen uit het noordoosten, het oosten, letter noord-noordoost. En die zal zwak of matig wezen. Nou, steeds maar meest matig in de kustgebieden. En daardoor veelt het nog altijd met kouder aan. En misschien in het watergebied wel eventjes vrij krachtig. In de nacht ligt de frost en dan zetten we terug naar het waar op sneeuw. Ja, dat wil ik daar maar flink wat zinnen. Ik wil eens even wat bewolking. En we zullen die temperaturen toch wat oprennen naar zo'n 3 graden. En dat komt ik voor rekening van de windrichting. Noord-noordoost komt die even wat meer vanaf zee. En dat merken we dan direct. Maar de wind zal net al te sterk wezen, zwak of matig. Man, je tieze waasje. 3 dagen op een lichtje maar droeg waar. Hoe daar een temperatuur om het bij de 2 of de 3 graden boven 0. In de nacht ligt de frost, min 2 of min 3. Nou ja, dan blijft het toch nog een beetje winter. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.